Dit is het echtpaar Mulder uit Frenscher. Ze hebben hier een hierhoes aanwijst kregen. Een hoes dat onpast is voor de oude dag, maar daar toch wel aan de prijs. Ze maakt zich zwaar over de toekomst. Als die plannen doorgaan en we krijgen dan die huurverhoging, dan is dat per maand €25. Dus dat is over het hele jaar alweer €300. En dat is een flink bedrag. En zo zijn er meer huurders. Het leen of de AOW gaat naar onderen en de huur gaat omheen. Vooral mijn persoonlijke zorg is het dat de huurders dit niet meer kwijtraken. Dus als dit er aankomt en erbij komt, dit raken we nooit meer kwijt. Nou is het zo, economische crisis, alles wordt duurder. Is het dan net logisch dat ik de huren hoger worden? Natuurlijk, en we hebben elk jaar huurverhoging, daar ontkomen we ook niet aan. Maar dat moet wel een goed overleg. Het kan niet zoals het nu gaat, dat het bij de gewone man en bij de gewone mens wordt neergelegd. De Woonbond roept nou huurders op om een mail te sturen aan Eerste Kamerleden, om haar te bewegen net akkoord te gaan met het plan. Het is een laatste hoop voor de huurders om het in Den Haag nog te keren. Ik heb niet zoveel vertrouwen meer in onze regering. En dat hoor ik ook heel veel van onze leden en van onze mensen. Dat ze zeggen, wij worden niet meer gerespecteerd als burger. Deze regering geeft af dat de burger, hun douwen het door de strot en wij moeten het maar slikken. De grens is eigenlijk helemaal weg, want ik bedoel, dan kunnen ze wel de huren omhoog doen. Dan komen er ik weet niet hoeveel mensen weer bij die subsidie nodig hebben. Dus het ene gat wordt met het andere dan ook weer gevuld. Nou waas die praten Eerste Kamer over de plannen.